100 jaar geleden trok er een cycloon over Nederland. Of was het een tornado of een wervelwind? Nooit weer zou een zeer zware storm zoveel dood, verderf en schade veroorzaken als in 1925. Maar de ramp had ook positieve gevolgen. Naar aanleiding van de stormramp van Borculo werd er zoveel geld ingezameld dat Giro 555 ontstond. Daarom deze zomer in Borculo Rampzalig. Het theaterstuk naar aanleiding van de stormramp. Ben je klaar voor de klap? Heb je je noodpakket gereed?